Ze zei, geef me lucht en licht en ruimte. Ze zei, dit is mijn moment. Een nieuwe man in haar leven ontwierp voor haar een kamer. En dat werd haar vizier op een nieuwe tijd. Al snel had zij een plan. En dus verhuizen zij naar een ander huis, een experiment. De man was architect, hij zei, ik droom zoals jij. Ik geef de droom zijn fundament. Vanuit het huis keek je in het weiland. En dat weiland is verdwenen, maar het huis is er nog steeds. En weet je hoe het heet? Dat huis aan de stadsrand, waar je hoofd rust in lijnen en vlakken. In zwart en geel en rood. Dat huis staat in Utrecht en in dat statie ben je zo. Rij maar aan het stadion voorbij. Hier vond de ene ziel de andere, een architect, een vrouw. Dit huis is het bewijs dat haar idee en zijn idee in één ontwerp te pronken staan te pronken in een voorjaar. En de gids zegt handen thuis, want alles wat je ziet is hoe het moest zijn. Hoe het moest zijn. En zij loodst ons door het huis van Schreuder en Rietveld. En zij zegt toen dit gebouwd werd, graas de koeien in de wei. En dan opent zij de ramen en ik stel mij dat voor. Koeien waar de waterlinie wegloopt. En weet je hoe het heet? Het huis aan de stadsrand, waar je hoofd rust met lijnen en vlakken. Zwart en geel en rood. Zij geeft me lucht en licht en ruimte. Dit is mijn moment.